Goedemiddag allemaal. Vandaag zijn we in Maastricht bij het MUMC en spreken we Ruud Nelissen van het Zorg Innovatielab voor de Maastricht University Challenge en de Limburg Innovation Challenge. Ik ben Ruud Nelissen, ik ben projectleider bij het Zorg Innovatielab in het MUMC in Maastricht. We doen innovaties op verschillende gebieden. Enerzijds vooral digitale innovaties, dus gebruik van apps en slimme materiale middelen. En wij doen ook verder services voor patiënten uitbreiden en die testen we ook eerst. Of dat inderdaad ook voor meerwaarde heeft en hoe je dat moet organiseren in een ziekenhuis. En we kijken ook nog vooral heel naar slimmer werken. Zodat de medewerkers, dat ook voor de medewerkers oplevert om beter hun werk te kunnen doen. Als ziekenhuis zijn we natuurlijk nauw verbonden met de universiteit. Dat willen we op deze manier ook invulling aangeven met die nauwe samenwerking. En verder hebben wij ook namelijk onderzoek, onderwijs naast de zorg die we leveren. Dat zijn een van de speerpunten van ons ziekenhuis. En daar willen we ook allerlei dingen aan bijdragen. En onze infrastructuur en onze kennis daar een onderdeel van laten zijn. Wat zou u tot slot de studenten nog willen meegeven die aan deze challenge meedoen? Ja, ik zou ze meegeven dat ik vind dat ze allemaal met heel veel originele ideeën komen, hele nieuwe dingen komen. Maar ik zou ze wel meegeven, als je een idee hebt, kijk heel goed of het al bestaat. Want ik zie ook wel eens vaak dingen voorbij komen van god, zoiets bestaat al, of zoiets is er al. En dat is eigenlijk zonde van de energie. Daarnaast zou ik ook zeggen, als je op het moment dat je gaat samenwerken, want je ziet ook veel mensen samenwerken met groepen, dat je ook navraagt, niet alleen de ambitie die je wil, wat je wil gaan bereiken, maar dat je ook nadenkt van, god, wat is nou mijn belang om hier aan mee te doen? Zodat je het ook aan elkaar uitspreekt, want dat kan wel eens verschillend zijn. En wij zien vooral in het ziekenhuis dat er door die samenwerking soms stagneert, omdat niet duidelijk is wat ieder belang is om aan iets mee te doen.